Ik zal mezelf even voorstellen. Ik ben Gerrit van Schermburg. Ik ben boswachter in de Gelderse Poort. We staan hier in de Millingenwaard aan de rivier. En ik wil u graag iets meer vertellen over natuurontwikkeling en de relatie met de keramische industrie. Hier staan we op de plek waar volop gewerkt wordt. Hier wordt dus klei gewonnen. We weten ook dat klei komt elke keer met hoogwater van de rivier mee. Blijft het hier dus ook achter. Dus het is ook een continu proces, om het zo te zeggen. Het is ook een heel duurzaam product daarmee. En een heel natuurlijk product. Verder kun je hier mooi zien hoe die klei hier weggehaald wordt. En die klei die wordt weggehaald eigenlijk om verschillende redenen. Ten eerste, de keramische industrie die kan die gebruiken voor het maken van haar producten. Bijvoorbeeld baksteen. Daarnaast gaat het ook weg om, als die klei eruit gehaald wordt, dan is er ook meer ruimte voor de rivier. We hebben een hoogwaterproblematiek. Waar klei weggehaald wordt, kan meer water zijn op dat moment dat er hoogwater is. Ook een belangrijk aspect. Daarnaast kun je juist in die uiterwaarden prachtige natuur maken en heb je hele interessante natuurontwikkelingsprojecten.